Cambuur is de nieuwe koprenner in de eerste divisie. Just jong spelen de Ljouwerters thuis tegen Telstar. Een verslag van Ando Faber. De eerste kans van de wedstrijd is voor Telstar. Xavier Maus, hij moet goed opletten op de voorzet die het nog onrekken wordt. Hij houdt de 0, maar Telstar blijft komen. En even later is het op een kans. Nadja helpt uit vanuit de tweede lijne. Maar zijn Scott dat je het krijgt naast de goal van Cambuur. Dan draaien de Ljouwerters het om. En de Ljouwerters die binnen effectief, zoals wel vaker dit seizoen. Justin Mathieu, hij zet goed terug op het middenveld. Mak het je misschien wel een overtreding, maar het mij terug. En Kevin van Kippersluis, hij is heel effectief. Want hij scoort hier na 21 minuten de 1-0 binnen van Cambuur. Het is zijn eerste goal van het seizoen voor Kevin van Kippersluis. In de behelling zullen we dat, ja, Mathieu hier denk ik toch wel een overtreding maakt. Het mij van skier terug te Simon Mulder. Dan is het Siganix mij de mooie paas op van Kippersluis die het heel cool bleef. Cambuur zet dan terug en nog geen 3 minuten na de openingsgoal krijgt Karim Rossi een goede shitkans. Hij krijgt wel heel veel ruimte en zijn Scott heeft een meter kenijst. Dan bad er een skoft neert. En 4 in de tweede helft is het Cambuur dat de wedstrijd in het slot gooit. De voorzet van Sai van Wermerskerken wordt net goed verwerkt door Telstar. En de af van de bal is van Justin Mathieu die de bal heerlijk binnen zit. Op een wreef maakt hij de 2-0 van Cambuur. En daarmee is de wedstrijd voldien. Mooi rond terug Justin Mathieu die zijn derde doelpunt van het seizoen maakt. Telstar zet dan nog wel wat on. Echt grote kansen ontstaan er net meer. Of het maar tussenkans wezen van Lescano die het maar krijgt naast gaat. In de slotfase ontstaat er dan ruimte voor Cambuur op de counter. Telstar gaat er net goed mee om. Jasper van Heerten maakt het hier een overtreding. Hij hier al een gele kaart. Dit is zijn tweede en dat betekent dat Telstar met 10 man verder maakt. Maakt het verder net uit, want Cambuur wint met 2-0 en is 30 koprenner in de eerste divisie. Nee, dat is eerlijk. Ondanks dat je, wat jij mee begon, dat je geen goede wedstrijd speelt, wel effectief bent en de wedstrijd naar je toe trekt. Ja, en als dan de beloning is dat je nu bovenaan staat, dat is mooi. Deze punten tellen ook en soms maakt het niet uit hoe je ze wint. Het liefst is natuurlijk met een mooi en frivol voetbal, maar ja, als je dan 0-0 speelt, dan speel ik liever zo'n pot als dit en 2-0 winnen. Want als je dan weer ziet wat een ontlading bij de supporters is, nou, dat is fantastisch.